Als het aan de burgemeester van Terneuzen ligt, dan groeit de Zeeuws-Vlaamse bevolking met 20.000 inwoners. Maar is dat haalbaar? We kiezen er gewoon voor om de komende 5 tot 7 jaar dat met elkaar te gaan doen. Dan vertrouwen we erop dat dat ook een positief effect heeft. Dat dit de manier is om in je toekomst te investeren. En verder in het nieuws vandaag. Wethouder Schot legt haar werk tijdelijk neer. En Zeeuws huisje klaar voor Oekraïne. Goedenavond. Om de voorzieningen in Zeeuws-Vlaanderen overeind te houden zijn er meer inwoners nodig. En daarom wil de burgemeester van Terneuzen, Erik van Merriënboer, dat de regio groeit naar 125.000 inwoners. 20.000 meer dan nu. Behalve voor het in stand houden van scholen en winkels zijn de extra mensen ook nodig om de industrie te helpen vergroenen. Binnen 10 tot 15 jaar, denkt Erik van Merriënboer, moeten er eigenlijk 20.000 Zeeuws-Vlamingen bij. En dat kan door het gebied zo aantrekkelijk mogelijk te maken. Nu al huurwoningen neerzetten voor jonge gezinnen en nu al vooruit investeren in goed openbaar vervoer. Daar kun je op twee manieren naar kijken. Dat is, zijn de reizigers er nu? Hebben ze zich allemaal al gemeld? En kunnen we op die basis de business case rondkrijgen? Nee, vanuit zo'n strategie zeg je, we kiezen er gewoon voor om de komende 5 tot 7 jaar dat met elkaar te gaan doen. En dat kunnen we dan aanbieden en dan vertrouwen we erop dat dat ook een positief effect heeft. Dat dit de manier is om in je toekomst te investeren. Van Merriënboer denkt ook dat zijn regio steeds interessanter wordt, gezien de enorme vergroeningsslag van de industrie. Op naar een betere wereld, kom naar Zeeuws-Vlaanderen. Als we met elkaar duidelijk kunnen maken dat bijvoorbeeld de vergroening van de chemische industrie hier in de kanaalzone, dat belangrijk is voor onze kwaliteit van leven in de 21ste eeuw, dan weet ik dat daar mensen op afkomen. Sterker nog, dat zien wij bijvoorbeeld via ons expertcenter, dat er mensen op afkomen om juist die bijdrage te leveren aan die veranderopgaven die er zijn. Het streven naar 125.000 inwoners is al eerder genoemd in een regiovisie, die onder andere is ondertekend door chemiebedrijf Dow. Het is voor ons heel erg belangrijk dat er een diverse werk- en leefomgeving wordt gecreëerd. Dus dat er meer huizen komen, dat er een leefbare omgeving wordt ontwikkeld. Dat medewerkers de gelegenheid hebben om ook leuke dingen buiten werk te komen doen hier in Terneuzen en in de omgeving. Dus het is belangrijk dat daaraan wordt ontwikkeld en verder wordt gewerkt. En dus praat ook de cultuursector mee. 125.000 zou haalbaar zijn vanwege de ruimte en de voorzieningen. Dat staat toch op een behoorlijk hoog niveau. Dat is niet alleen op cultureel gebied zo, maar dat is ook als je kijkt naar de sportfaciliteiten. De bibliotheek, de bioscoop. Kortom, ja, dat is toch wel heel erg compleet hier op Zeeuws-Vlaanderen. En dat is hetgeen waarop mensen echt wel ook een waarde aan hechten. Van, is Zeeuws-Vlaanderen aantrekkelijk om daar te gaan wonen. En we gaan naar collega Ariana Laforte. Die staat in Hulst, want het gaat natuurlijk niet alleen om de gemeente Terneuzen, maar om heel Zeeuws-Vlaanderen. Ja, Ariana, het verhaal dat er meer Zeeuws-Vlamingen bij moeten komen, dat is toch niet bepaald nieuw? Nee, burgemeester Kessen van de toenmalige gemeente Hontenisse riep het al tientallen jaren geleden in het toenmalige actualiteitenprogramma Hier en Nu, dat Zeeuws-Vlaanderen klaar was voor meer nieuwe bewoners, dat de mensen naar zijn regio moesten komen. En je kent het, hè? Zeeuws-Vlaanderen staat ook op de emigratiebeurs, dus de regio doet zijn best al. Ja, hoe reëel is dat streven eigenlijk van die 125.000 inwoners? Nou, als je nu kijkt naar de bevolkingscijfers van de 3 Zeeuws-Vlaamse gemeenten, dan zie je alles bij elkaar opgeteld nog steeds nu een kleine achteruitgang. Maar het is niet meer de massale uittocht die we jaren geleden hebben gehad. Nu telt Zeeuws-Vlaanderen nog 105.000 inwoners. Maar je zou ook kunnen zeggen, als je naar het verhaal van Erik van Merriënboer kijkt, wat is er mis met een beetje ambitie? Wat hij zegt van ga nou investeren, bied die voorzieningen, bied die woningen aan en dan komen de mensen vanzelf. Wat dat betreft is zijn verhaal beslist inspirerend en juist daardoor misschien wel haalbaar. Ariane, dankjewel. Wethouder Paula Schot van de gemeente Schouwen-Duiveland legt haar taken voorlopig neer. Aanleiding is de uit de hand gelopen verbouwing van haar monumentale huis in het centrum van Zierikzee. Schot legt haar werkzaamheden tot in ieder geval donderdag neer wanneer de gemeenteraad praat over de kwestie. Bij de verbouwing zijn meerdere regels overtreden en als gevolg daarvan loopt er een strafrechtelijk onderzoek naar haar en haar man.
In een verklaring schrijft de wethouder dat ze inschattingsfouten heeft gemaakt en daar spijt van heeft. Spoorbeheerder ProRail en de geestelijke gezondheidsinstelling Emergis gaan intensiever samenwerken om zelfdodingen op het spoor te voorkomen. De spoorbeheerder gaat onderzoek doen naar verschillende manieren om barrières te creëren rondom het spoor, zoals hekken, intensiever cameratoezicht en geluids- en lichtsignalen. ProRail werkt in het onderzoek samen met 113 zelfmoordpreventie. En denk je aan zelfdoding of maak je je zorgen om iemand? Neem dan contact op met 113 zelfmoordpreventie. En dat kan via 113.nl of door te bellen met 0800 0113. De regen komt al sinds oktober met bakken uit de lucht. Het land is verzadigd en dus verlangen de boeren naar een droge periode. Want wanneer kunnen ze nu eindelijk eens het land op? Voor sommige uientelers is het misschien al te laat. Want hun uienplantjes zitten nog niet in de grond, maar lopen nu al uit. In deze loods in Biervliet staan kisten vol uienplanten, droog en koel opgeslagen. Dat helpt het groeiproces afremmen. En dat is zeker voor de najaarsplanten van belang. Want die hadden al lang de grond ingemoeten. Ja, zo moeten ze inderdaad zijn. En door omstandigheden vanwege de regen kon het niet. Maar die uitjes zijn wakker en die willen groeien. En daarom zien de uitjes in die kist er zoveel minder uit. En zie je daar zoveel schot op staan. Ja, dat is eigenlijk wel een tegenvaller. Ze moesten gewoon in de grond zitten. Kijk, deze die is beginnen uitlopen. Daar heeft hij zijn energie in gestopt. Maar die heeft nog geen wortel. Als dit te lang duurt, kan dat geen fatsoenlijke ui meer worden die een opbrengst kan geven. En dan is het een verloren ui. Dus we hopen gewoon op een normaal groeizaam seizoen. En dan hebben we gewoon een normale oogst. Maar we hebben te maken met natuur. En die blijft je verrassen. PostNL wil langer de tijd om de post te bezorgen. Nu moeten brieven binnen een dag worden bezorgd. Maar het bedrijf wil dat oprekken naar 2 en op termijn naar 3 dagen. Door een personeelstekort werd vorig jaar 82% van de brieven op tijd bezorgd. Terwijl dat volgens de Postwet 95% moet zijn. Ook in Zeeland verloopt de postbezorging niet zonder problemen. De vele klachten hebben er vorige week toe geleid dat er Kamervragen zijn gesteld over de situatie in Zeeland. Na een klein jaar zagen en timmeren is het tiny house in Grijpskerken klaar voor transport naar Oekraïne. 3 vrienden hebben een huis van 3 bij 10 meter gebouwd, compleet met keuken en badkamer. Over een kleine 2 maanden gaat het op transport naar Oekraïne, waar het is bestemd voor een gewonde militair die er met zijn gezin in gaat wonen. Maar voor het transport zijn de bouwers nog op zoek naar geld en daarom is er een crowdfunding opgezet en die begint aardig te lopen. Ja, het gaat eigenlijk bijzonder snel. We hebben nu een aantal dagen een inzameling lopen en ja, we zijn dankbaar dat het zo hard gaat eigenlijk. Want je hoort op verschillende plekken, het is al 2 jaar die oorlog, het zakt een beetje in de hulp, maar daar is hier niets van te merken dus. Nee, dit gaat wonder boven wonder, loopt het hard binnen, ja. Daar zijn we zeker heel blij mee. Hij was een van de meest flamboyante voetballers die in de afgelopen decennia voor Hoek hebben gespeeld. Dan heb ik het over de Belg Dave Gijzel. Een geniale linkspoot die het hart van menig Hoek-supporter stal. 1,5 jaar geleden overleed hij plotseling. Hij liet een vrouw en een zoon achter. En die zoon zag zijn vader nooit voetballen. Totdat hij oude beelden te zien kreeg. Dit verhaal begint met een telefoontje van Ann Impens, de weduwe van Dave Gijzel, naar Barry van der Hoofd uit Terneuzen, sportjournalist en oud-teamgenoot van Gijzel bij Hoek. Ann is op zoek naar beelden omdat zoon Toren zijn vader nooit zag spelen. En zijn die papa daar? In ons archief hebben we beelden van 2 wedstrijden waarin Gijzel een hoofdrol speelt. En zo kunnen we de wens van Ann en Toren vervullen. Daar. Oh, dat was papa. Ja, kijk. Ja, schitterend. Zo levendig hem terug te zien. Ik had al overal gezocht en nergens niemand. We hadden wel een filmpje van een tijd van in Lavendegem, maar gelijk van Hoek, ja, nostalgie. Diepe bal op Gijzel. Heeft je mama veel verhalen verteld over de tijd van jouw papa bij Hoek? Ja, dat hij zelf een keer met zijn hand heeft gescoord. En ja, dat hij zeg maar de tweede Maradona was. En dat hij goed was. Opnieuw die verre uittrap van Van Wijnsbergen. Mooi meegenomen door Gijzel. Heeft wat ruimte. Gaat Dorst voorbij. En dan deze prachtige stift. En zo staat Hoek aan de leiding.
Hier lijkt hij de bal iets te ver voor zich uit te spelen. Maar Dorst weigert in te grijpen. En dan maakt hij het zo af. Dave Gijzel. Die goal tegen Kloetingen bijvoorbeeld, ja, daar druipt gewoon de klasse vanaf. Hij krijgt hem met een beetje geluk mee. Maar daarna kiest hij voor een stift omdat Mark Smeding uitkomt. Iedereen uit positie is. Ja, dat vat wel de genialiteit van Dave Gijzel samen. En het was ook, hoe moet je het zeggen, grote bek, klein hartje. Het was echt een goed mens. En ja, het is zonde dat hij zo vroeg is overleden. Zijn klasse, maar ook de persoon die Gijzel naast het veld was, maakte hem in Hoek immens populair bij supporters en sponsoren. Kijk, dat was nou echt een speler waarvoor de supporters van Hoek kwamen, maar ook gewoon neutrale mensen. Die komen voor zulke spelers kijken, hè. Zoals Hoek er altijd heel veel heeft gehad. Ruzic, Ogali, Gijzel, noem ze maar op. Daar kom je voor kijken, zulke spelers trokken publiek. Je was de man van het volk. Ik heb hem altijd moeten delen met de supporters, met de sponsors, met iedereen. Maar ja, zo was Dave. En ik denk oktober 2001 moest hij warm lopen, bijna een hele helft. En dat weigerde hij of dat zag hij niet zitten. En toen escaleerde het een beetje, geprobeerd de boel nog te lijmen, lukte niet. En toen is hij vertrokken en dat vond ik echt heel zonde, want kijk, hij was een concurrent. Dus je kan denken, oh ja, spits weg. Maar ja, zo zag ik het niet. Als ik voor hem op de bank zat, ja, dan denk ik, ja, dat was dat terecht, want dat was gewoon pure klasse. En dan deze prachtige stift. Dave Gijzel overleed onverwachts in september 2022. Hij werd slechts 50 jaar oud. Het was een koude dag met lange tijd regen. Dat werd dan weer veroorzaakt door een regenfront dat over Zeeland trok. Aan het einde van de middag werd het langzaam droger en die opklaringen nemen vanavond verder toe. Vannacht is er wel kans op enkele mistbanken. Morgen belooft een droge en zonnige dag te worden bij een zwak tot matige wind bij maximaal 8 graden. En droog houden we het waarschijnlijk tot donderdag. En tot slot nog even dit, want goed nieuws uit het dierenrijk. Het eerste in Zeeland geboren zeearendjong is na 4,5 jaar weer gespot. Nadat de vogel was geringd in 2018, zoals op deze foto's is te zien, is hij alleen nog in 2019 gesignaleerd en daarna niet meer. Tot vorige week een fotograaf een zeearend fotografeerde bij Lelystad. En uit bestudering van de ring op de foto blijkt het nu te gaan om het Zeeuwse zeearendjong. Eindgoed, al goed dus. Meer hierover is natuurlijk te vinden op onze site en in de app. En daar houden we je ook op de hoogte van het laatste Zeeuwse nieuws. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond.